is wat mama. Ze heeft op haar ogen dicht. Ja. Survive the end of the solar system. Okay, let's fast forward around 1.5 billion years. Things won't be looking too good for life on Earth. Our increasingly bright sun would set off a global warming spike. Earth will be so hot, our oceans will boil. Why? Well, 7.5 billion years from now, our sun will become a red giant. It'll run out of hydrogen fuel and start burning helium instead. Our expanding sun will vaporize Mercury, burn Venus's atmosphere, and eventually swallow that planet whole. Earth, well, it'll just be a hot iron core at this point. Too much heat and radiation from our sun will ship liquid water out towards Mars. We could try living on Jupiter's moon, Europa, for a few 100 million years, but in about 10 billion years, we need to find a habitable exoplanet circling a different star. So, here's what happens if you survive. Ik heb gezien van een vrouw die dan het nog precies op het moment dat ze doodgaat, wil ze zich zo invriezen en dan over iets van 100 tot 200 jaar haarzelf uitlaten. Dus ik kijk of dat dan werkt. Ja, er zijn meer mensen die het doen. Je kan in de Verenigde Staten kan je daar gewoon voor betalen. Ja. Als jij nu een ziekte hebt waar nog geen medicijn voor is, of nog geen, die nog niet te behandelen is. Ja, het kan zijn dat ze over 50 jaar of 100 jaar wel een behandeling hebben. Dan betalen die mensen gewoon om zich zeg maar, te laten invriezen. En dan hopelijk laten zeg maar, met medicijnen weer terug laten halen. Ja. Maar hoe hebben ze dan nog geld? Dat weten we niet. Dat weten we niet. De ene of tweede punten. Wat? Oh. 4 uur? Dat is zo vroeg. Maar ja, het is nog best wel. Op de eerste dag van de Ramadan beginnen ze de schooldag hier met een stukje uit de Koran, het heilige boek van het islamitische geloof. En vertellen de kinderen hun wensen aan Allah, hun God. Iedereen kan alleen de mooiste plaats van de eeuwigheid. Iedereen heeft zich verblijft van deze momenteel. Bijna alle kinderen van groep 7 en 8 doen vandaag mee aan de Ramadan, ook al is dat voor de meesten nog niet verplicht. Volgens het zelf het liefde van de kinderen hier komt. Vorig jaar was het wel gewoon. Niet echt het leven, dus was het zo vervelend. Tijdens de Ramadan mag je niet eten tussen zonsopgang en zonsondergang. Dat doe je vasten. Maar dat is niet het enige waar het om draait. Om het vasten vol te houden hebben de kinderen vannacht een klein beetje gegeten. Maar het is 36 en ik werd een beetje lang gegeten. Ja, ik heb hartstikke bloed. Iets niet van mij. Het is wel even dat ik het bijna laat gaan eten natuurlijk. Vorig jaar heb ik niet zo goed van. Ik heb een beetje gedaan. Is het heel moeilijk? Volgens imam Ismaël is het helemaal niet erg als het kinderen niet lukt om de hele Ramadan mee te doen. Hij vindt het ook goed dat ze het proberen.
Ik heb ook super dat je trots bent op het feit dat je een moslim bent. En dat je ook graag onderdeel wil Wat? zijn Hardy? Dat is een hele van die periode. Oh ja. Als het lukt, mooi, lukt het niet, dan kan jij volgend jaar weer proberen. Mooi. Toch willen de kinderen die dit jaar zo lang mogelijk volhouden. Maar dan nog iets voor ik wil ons de beste gaan doen. En ik wil ook gaan volhouden. Hoe is het nou? Moet je van die soort CGP Creator. Ja, deze vrijwilliger. Hij is leuk. Oké. Ja. Hello Internet, thoughts to eat for space in your brain. Cat photos, news stories, belief structures, funny gifs, educational videos, not so educational videos, and your thinking inventory is limited. A thought without a brain, you think it dies. Now we can treat thoughts as though they're alive, specifically alive like germs. That might sound weird, but stick with me. Take jokes. Jokes are thought germs that live in your brain, and when you tell the joke to another brain, Hardy, je blijft niet spullen aan. Ja, dat is wel waar. Ga bij die spullen weg, hè? Jokes soort Nee, je germ. gaat bij die spullen weg. Weet je wel wat een germ is? En even zitten op je stoel, Hardy. Ja. Nou, will help it to reproduce, just like when you have the flu and sneeze to help it reproduce. This germ gets into its host by snot through the mouth and is won by words through here, but it's reproduction either way. Logging onto your social media then is exposing yourself to everyone's mental sneezes. Each post a glob of snot with a thought germ trying to get into your brain. If not for permanent residence, then at least long enough to get you to press the share button and sneeze it with everyone you know. In this analogy then, a funny cat photo with the perfect caption is intuitively. Now, just as germs exploit weak points in your immune system, so do thought germs exploit weak points in your brain, aka emotions. Once inside, thought germs that press emotional buttons get their host to spread them more, measurably more. Well, except sadness. Sad thoughts don't get very far. Awe is pretty good, which is why websites that construct thought germs like biological weapons arm them with titles like 7 whatever that will blow your mind or the shocking secret behind this thing. But anger is the ultimate edge for a thought germ. Anger bypasses your mental immune system and compels you to share it like nothing else. Being aware of your brain's weak spots is necessary for good mental health, like knowing how to wash your hands. Because even without intentional construction, any thought germ on the internet can, on its own, grow more infectious as it spreads. To talk about why, let's forget anger for a moment and go back to that cat photo. Every photo ever taken is a thought germ, and most die a quick death like the bazillion cat photos, or baby photos, posted on the internet that are never shared. But a mildly funny cat photo can grow into so much more, because just as transatlantic flights were the best thing to happen to germs, so the internet is the best thing to happen to thought germs. For once on board, that cat photo can leak into other brains, and those brains might share it, and here's the key point, occasionally change it. A Photoshop here, a tweaked caption there. Most changes are terrible, but some make the thought germ even funnier, getting more brains to share it, which results in more changes and a shot at superstardom. Thus, a lowly cat photo can achieve global brain domination, at least for a few hours. The internet, with its unparalleled ability to share and randomly change thought germs, can't help but make them stronger. With jokes, that's Hardy, awesome, stoel. but with angry germs, not Zonder so spullen. no. Angry germs, the more Hardy. they undergo the Stop maar met je Hardy. ja, ga op je stoel zonder spullen, kom op. Ik wil dus niet kijken met je eigen Nee, germ. dan ga je maar naar boven. Omkleden alvast. Doe. Ja, omkleden, Hardy. Nee, papa. Ja, of op je stoel of omkleden. Stil zijn, Hardy. Ja. Hardy, op je stoel zonder spullen. Wacht even, maar. Op je stoel zonder spullen. Zonder spullen. Ik Zonder ga spullen. huiswerk maken. Nee, is nu niet. Het is 9 uur zowat. Je gaat nu niet huiswerk maken. Jawel. Leg het weg. Nee. Leg het weg. Leg het weg. Ruim Zet nou liever aan, dingen ik heb op. geen stift bij me. Of pen. Maar je gaat zo zitten knoeien met dat blaadje. Knoeien? Ja, vervelen. Dat ik het hoor.
constantly change thought germs can't help but make them stronger. With jokes, that's awesome, but with angry germs, not always so awesome, no. Angry germs, the more they're shared, undergo the same process, changing and distorting to be more aggravating. These have a better chance of spreading than their possibly more accurate, but probably also more boring rivals. But like plague, thought germs can burn through a population too quickly. Just watch your favorite meme-generating machine for a week and you'll see the life cycle fly by. However, some thought germs have found a way around burnout. Now, I must warn you, depending on which thought germs live in your head and which you fight for, the next section might sound horrifying. So please keep in mind, we're talking about what makes some thought germs successful, particularly angry ones, and not how good or how bad the thoughts themselves are. Deep breath, calm. Thought germs can burn out because once everyone agrees, it's hard to keep talking and thus thinking about them. But if there's an opposing thought germ and argument, then the thinking never has to stop. The disagreement doesn't have to be angry, but again, angry helps. The more visible an argument gets, the more bystanders it draws in, which makes it more visible, which is why every group from the most innocuous internet forum to the national conversation can turn into a double rage storm across the sky. Stop even! Ardy, Kappen, hè? ik wil het zien. Kappen! Ik niet. Ga naar boven. Nu! Ik wil je niet meer zien. Vervelende klieën. Ik ben Ga je kleren, omkleden, joh. joh. Nee joh. Mag ik weer aan? No time. Wait, repeat. More visible, which is why every group from the most innocuous internet forum to the national conversation can turn into a double rage storm across the sky in no time. Wait, these thought germs aren't competing, they're cooperating. Working together, they reach more brains and hold their thoughts longer than they could alone. Thought germs on opposite sides of an argument can be symbiotic. One tool symbiotic anger germs in particular can employ is you're with us or against us. Whatever thought germs is left to the front of your brain, push it back. This video isn't about that. We're just talking about this tool, which makes it very hard for neutral brains to resist. And its divisiveness also grows its symbiotic partner. This explains why in some arguments gaining more allies also gains more enemies. Because though the participants think they're involved in a fiery battle to the death, from the anger germ's perspective, one side is a field of flowers and the other a flock of butterflies. Of course, planting more flowers will get you more butterflies, and getting more butterflies will pollinate more flowers. If there is some argument that splits the population and lasts forever, and that even the most neutral people find difficult to avoid, you just might be looking at a super successful pair of symbiotic anger germs that have reached ecological stability. Now, one final depressing thought. One more awe-inspiring point that will reveal the secrets of that. Actually, no, it's just depressing. When opposing groups get big, they don't really argue with each other. They mostly argue with themselves about how angry the other group makes them. You can actually grab fights on the internet to see this in action. Each becomes its own quasi-isolated internet sharing thoughts about the other. You see where this is going, right? Each group breeds thought germs about the other, and as before, the most enraging, but not necessarily the most accurate, spread the fastest. The group almost can't help but construct a totem of the other so enraging they'll talk about it all the time, which, now that you know how thought germs grow, is exactly what makes the totem always perfectly maddening. Now, all this isn't to say there's no point in arguing. That's a different video. Or that the internet isn't amazing, or that there aren't things worth trying to change people's minds about. Thought germs of all kinds come and go. But it's useful to be aware of how thoughts can use our emotions to spread, and how the more rapidly a thought is able to spread, the more chances it has to become even better at spreading through random changes that are made to it. Sometimes that's great, sometimes it's terrible. But if you want to maintain a healthy brain, it pays to be cautious of thoughts that have passed through a lot of other brains and that poke you where you're weakest. It's your brain. Be hygienic with it. Dat zou anderen zijn. Hello, internet. Ze hebben al gezien blijkbaar.
Welcome to the great nation of Holland, where the tulips grow, the windmills turn, the darkness is chocolatey, the people industrious, and the sea tries to drown it all. Except this country isn't Holland. It's time for the difference between Holland, the Netherlands, and a whole lot more. The correct name for this tulip growing windmill. Wat is er? Ja. Eten zo klaar is. Hoe wist je dat? Je zegt, ik denk dat het eten nu klaar is en dan 3 seconden daarna. Nee, 1. Nee, 3. Hoe weet je dat? Hij zei dat het klaar was en toen. Piep. Nee. Wat? Nee. Ja. Kappa. Ja, hoor. Nou, ik moet zo Lauw. Volgens mij Hans voor je nou. Voor stop met dat doen, joh. Stop, Colin, stop, Colin. Eigenlijk want ik vind het niet. Wat is vocalizing? Wat? Niet aan mama vragen, Terry. Vocalizing. Vocalizing. Papa, vocalizing. Papa, wat is vocalizing? Wat? Kom dan even hier, dan kan ik je misschien horen. Ik zei je bij de over, hè? Papa, wat is vocalizing? Vocalize, zeg maar. Die stem en gehoor. Oh, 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 oh. Oh, I'm getting hard. I don't really get the sense of a spiral thing, but okay. Ja, je volgt het niet. Je volgt het ook niet. I don't get the sense of it. You aren't even following it. Just don't know. Look at this. Why? Why? If you were there. Look. Just repeats. Oh, there again, right middle. Alsjeblieft. Terry. Even zitten of zo, Terry. Alsjeblieft. Even goed zitten, Terry. Ja, ik mag ook stil zijn, hoor. Stil maar. Stil maar. Stil maar. Echt zo moeilijk, hè? Even stil zijn. Stil maar. Mijn stem Ja, kwijt ben. vreselijk. Alex, Hè? hoe denk je dat ik mijn stem kwijt ben? Zodat ze nooit ophouden wanneer ze moeten. Ja. Het zuchten, ja, want je hebt zo'n zwaar leven. Nee, ik verveel me. Anders Oh, gewoon, ja, als je nee. zo verveelt. Tyrion, stop met de verwendenest uit te halen met je. Ik verveel me. Fuck jou. En je vervelen. Jij verveelt. Wees blij dat je je kan vervelen, dat je leeft. Dat je een dak boven je hoofd hebt en zo, hè? Alex. Ja. Ik herinner me nog dat ik de
Fortnite wilde checken, maar ik herinner me helemaal niks daarna. Oké. Wat is er nou gebeurd? Daarna was jij denk ik even weggezakt. Ik weet niet waar mijn kennis is. Op de plank, boven de laadjes. Oh, daar. Ik zag hem vanmorgen toen ik de cola in de koelkast deed. Dankjewel, zo. Ik zei, ik zag het toen ik vanmorgen de cola in de koelkast deed. Ja. Waar is Ardy heen? Die heb ik naar boven gestuurd. Wij wilden even dit kijken. En ze zat eerst te zeuren dat zij het niet interessant vond. En daarna ging ze het zitten vervelend doen. Zat ze zo met haar hand in mijn beeld. Met zo'n triest gedrag. 12 miljoen views. Zo. Tyrion, je kan je vervelen, maar wij zijn hier niet om jou te vermaken. Er zullen wel meer tijden komen dat jij je zit te vervelen hoor. Doe je hier? Ik wil naar beneden. Ja oké, maar wat doe je hier? Waarom? Ik bedoel, je wou naar beneden, is nog geen reden hè? Dat je toestemming hebt. Versta je wat papa zegt of niet? Vertellen. Ja, sorry papa. Ja, niet met het rare gedrag hè, ik verwacht meer van jou. Je bent 10 toch? Je bent Ja. niet meer een baby. Dus gedraag je niet als een baby. Toch? Dat klopt. Ja, papa, heet dat. Ja papa. 224 seconden. Als je dit lukt om niet uit te rekenen. Kan het stil? Wat? Kan het stil, zei ik. Sorry. 222. Geldt ook voor jou, hè? Ah, Als ik zeg, kan het stil, dan ben jij niet boven de regels. wat zeg dat nu? Dus dan ben je ook stil. Ja, moet ik echt verplicht zijn om jou te antwoorden nadat ik keelpijn heb door jou? Ah, dan geef je mij de schuld. Omdat jij de hele tijd alleen maar op mij zit met je bacillen. Niemand anders had hier keelpijn tot jij ermee kwam, hè? Ik kan er niks Ik wil je niet horen. Ik kan er wel wat aan doen of je het aansteekt of niet. Ja, iets in jou die zorgt ervoor dat wanneer jij koud bent, dan ga jij dichter bij anderen zitten om ze aan te steken. Dat doe je niet bewust, dat is iets wat waarschijnlijk door de verkoudheid zelf geregeld wordt. Net als dat je door de verkoudheid gaat niezen, waardoor de verkoudheid zich verspreidt. We hebben Thierry en Chiaro en ik net van alles over gezien over soortgelijke dingen. Toch jongens, begrepen jullie het een beetje of niet? Alleen op een gegeven moment zat ik een beetje
te dromen en te luisteren tegelijk. Ik vond het een beetje saai met bacteriën die in je hoofd verspreiden naar anderen gaan. Ja, maar dat is precies hoe jij mij hebt aangestoken. Dan over plaatjes te veranderen. Wees stil, Arden, alsjeblieft zeg. Ik heb al zo'n moeite met nu mezelf verstaanbaar maken. Maar die virussen werken ook zo. Alleen niet als plaatjes in je hoofd, maar... Hij zei ook op het begin van stel je voor je hersenen zijn je immuunsysteem. Het is een analogie. Wat is het? Ja. Ben je daarmee klaar, Kiago? Ben je daarmee klaar, Kiago? Ja. Ja, dan hoef je er niet aan te zitten dus. Eigenlijk moeten jullie twee nog opnieuw stoel. Ja, wij zijn aan het eten, dus stoel. Ja, maar ik heb Jij hebt niet die deken nodig. een Jongen, korte jongen. pyjama. Waarom liggen hier schoenen van iemand? Van wie is die schoen? Hij wou niet meer wegbrengen. Echt? Hij wou niet meer. Hij wou niet meer. Dat wou je ook niet. Ja, omdat dat heb je laten liggen. Net als dat je niet die druiven wilde wegzetten. En je had ze dus laatst op de tafel laten staan toen ik zei, kun jij ze zo even in de koelkast zetten? Zijn ze toen verlopen? Nee, gelukkig zag ik het. Want toen was ik heel moe. Jij is in de Echt? koelkast gezet. Je hebt eventjes op de bank gezeten, het zit gelijk Jij vol is in met de troep. koelkast gezet, toch? Ja, gelijk de hele bank zit vol met troep. Misschien niet meer jullie sokken op de bank, niet meer je voeten op de bank. Ja? Ik ga alleen een bal Ja, zien. goed. Je hoeft ook geen bal te zien. Klaar nu. Tyrion, ga je pyjama aantrekken. Nee. Waarom jij? Omdat ik jou wegstuur om je pyjama aan te trekken. In stilte, je hoeft niet te stampen, niet met de deur te smijten. Except this country is in Holland. It's time for the difference between Holland, the Netherlands, and a whole lot more. The correct name for this tulip growing, windmill building, cobblestone heating, container ship moving, ocean conquering nation is the Netherlands. Er is niet The aan het confusion kijken, is hè? understandable. The general region has been Ik vraag je wat, dan kan je nou, antwoorden. ook, ja. Nou, dan kan je even iets anders aanzetten, toch? Ik heb geen pyjama's. Oké, dus het omkleden is wel gelukt dan. Ook. Nee, ik Jij heb hebt geen geen pyjama's. pyjama's. Ik heb hier een 11 pyjama. Ik word echt moe van jullie en jullie onmogelijkheid om een keer pyjama's te sparen. Wat is dat supernatural ding? Ga op de fucking bank! Ik moet stoppen. Waarom wil jij rare dingen gaan kijken? over 1,000. Ja, doe. Rare dingen kijken, waarom? Correct name for this tulip Je growing. ziet een raar plaatje en je zegt gelijk, oh wat is dat, wat is dat? Daarom krijg je in jouw YouTube feed allemaal rare dingen. Dat je steeds rare dingen aantikt. Ze moeten voor jullie gewoon YouTube maar even blokkeren. Ik zet dingen aan waarvan ik weet. Bijvoorbeeld spellen op Roblox. People industrious and the sea tried to drown it all. Except this country is in Holland. It's time for the difference between Holland, the Netherlands, and a whole lot more. The correct name for this tulip growing, windmill building, cobblestone heating, container ship moving, ocean conquering nation is the Netherlands. The confusion is understandable. The general region has been renamed a lot over 1,000 years, including as the Dutch Republic, the United States of Belgium, and the Kingdom of Holland. But it's not just history that makes this country's name confusing, because the Netherlands is divided into 12 provinces. Groningen, Drenthe, Overijssel, Gelderland, Limburg, Noord-Brabant, Zeeland, which by the way is the Zeeland that makes this Zeeland new, Friesland with adorable little hearts on its flag, Nederland, Utrecht, and here's the confusion, North Holland and South Holland. These provinces make calling the Netherlands Holland like calling the United States Dakota. Though unlike the Dakotas, which are mostly empty, save for the occasional jackalope, the two Hollands are the most populated provinces and have some of the biggest attractions like Amsterdam and Copenhagen. Chances are, if it's Dutch and you've heard of it, it's in one of the Hollands. Even the government's travel website for the country is holland.com, officially because it sounds friendlier, but unofficially it's probably what people are actually searching for. Confusion continues because people who live in the Hollands are called Hollanders, but all citizens of the Netherlands are called Dutch,
as is their language. But in Dutch, they say Nederland, spreken Nederlanders Nederland, which sounds like they'd rather be called the Netherlanders speaking Netherlandish. Meanwhile, next door in Germany, there's Deutsche sprechen Deutsch in Deutschland, which sounds like they'd rather be called Dutch. This linguistic confusion is why Americans call the Pennsylvania Dutch Dutch, even though they're Germans. To repeat, this country is the Netherlands, its people are Dutch, and they speak Dutch. There is no country called Holland, but there are provinces of North and South Holland. Got it? Great, because it's about to get more complicated. The Netherlands is part of the kingdom with the same name, the Kingdom of the Netherlands, which is headed by the Dutch royal family. The Kingdom of the Netherlands contains 3 more countries, and to find them we must sail from the icy North Sea to the Caribbean and Aruba, Curacao, and St. Martin. These are no territories, but self-governing countries within the Kingdom of the Netherlands, and as such, they have their own governments and their own currency. Geography geek side note here, while Aruba and Curacao are islands, St. Martin is just the southern half of the tiny island, also named St. Martin, the other half of which is occupied by France, and also named St. Martin. So despite being separated by Belgium on the European map, the Kingdom of the Netherlands and the French Republic share a border on the other side of the world on an island so nicely named as France. But why does the Kingdom of the Netherlands reach to the Caribbean anyway? Because empire. In the 1600s, the Dutch, always looking to expand business, laid their hands on every valuable port they could. For a time, America's east coast was New Netherland with its capital city of New Amsterdam. There was New Zealand, as mentioned previously, and nearby, the King of the Islands, New Holland. Though the empire is gone, these 3 Caribbean nations remain. And while 4 countries in one kingdom isn't unheard of, it doesn't stop there, because the country of the Netherlands also extends its border to the Caribbean in 3 more islands, Bonaire, St. Eustatius, and Saba. These are not countries in a kingdom, but are cities in the country of the Netherlands, and they look the part. Residents of these far-flung cities vote in elections with the Dutch government just as any Hollander would, though weirdly they don't belong to any province, and they don't use the Dutch currency of euros, they use dollars instead. It's kind of like if Hawaii wasn't a state, but technically part of the District of Columbia, all the while using yen. These cities of the country of the Netherlands and these countries in the Kingdom of the Netherlands are together known as the Dutch Caribbean, and their citizens are Dutch citizens, which, because the Kingdom of the Netherlands is a member of the European Union, means that these Dutch Caribbeans are also Europeans. So in the end, there are 6 Caribbean islands, 4 countries, 12 provinces, 2 Hollands, 2 Netherlands, and 1 kingdom, all Dutch. Lekker verwarrend, jongens? Huh? Ja. Engels wel. Ja, hij staat nog aan. Hoi! Moet het alsof je al gekort hebt? Wat? Voelt het alsof je een soort van koorts hebt? Nee, het voelt alsof ik geen stem heb. Maar zij krijgt zowat niet. Toen ze corona had, kreeg ze ook zowat geen. Nou, Nee, ik krijg bijna nooit koorts. En dat houdt in dat ik heel lang me beroerd voel. Maar was dat met corona? Ook. Truc is weer terug. Wat? Hey, jammer truc. Ik stem wel, maar daar bleek haar zus haar rap en haar blijder niet. Waarschijnlijk was ik eens alleen de skin. Nee, of het was zo'n local video. Veeg je ook gelijk je arm. Ik dacht dat het een soort radioactive was. Hoezo spreekt ze het anders uit in het Engels? Andere versies. Zoals Dat het geen Engelse plekken zijn, het is Nederlands. Groningen. Ja, alsof ze cowboys zijn. Groningen. Grown. To grow is kreunen. We're going to Groningen. We're going to Groningen. Billy.
Die robots. Je weet toch de robot Pien? Ja, Teerlaat is een Ja, verkappen nu, Terry. Je moet eten. Wat? Ga even naar de wc toe. Teer die ligt. Snuiten. Het lijkt me Features maybe. 2 keer niet. Grim Medicine. Oh, ga je naar Groningen? Ja, goed. Dan ga je naar Groningen. Groningen. Gewoon slecht. Ja, dat is stuk. Zagen jullie ook wat hij zei over Nieuw-Zeeland? Dat is dus een nieuwe Zeeland. Ja, doordat wij al Zeeland hebben. Zimbabwe. Ik zag een vliegje net zo. Ja, daar. Zimbabwe heeft daar bij de switches. Het is over, Thiago. Ja, ik moet iets vliegen. Het is waarschijnlijk een mod. Daar zouden ze nu. Dat is een Het van is een jullie. mod, Thiago. Kan je Volgens maar mij ga je er kapot niet maken? aan dood. Nee, maar ik vind Met wat? het gewoon raar. Ja, maar je kan ze plat maken, gewoon met je handen. Nee, dat is echt niet. Want er is geen kraan. Waar bemoei je je mee? Waar bemoei je je mee? Ja. Ik heb geen flauw idee eigenlijk. Ik herinner me het vorige potje niet meer. Ik zie je. Ja, Thiago, ik zie jou ook. Doe er dan wat aan. Ja. Stop met wapperen naar mij toe, hè. Hij komt je opeten, Thiago. Hij gaat aanvallen. Kan. Hij gaat je meenemen. Klaar nu. Oh, die. Heel snel over de wegkant. Dat doet het zo. Sla ze op de zee. Wees eens stil. Nee, dat is op een eiland, hè?
sluipreclame voor John Wick 4. Dat zou het zijn. Ga je nou weer doen? Dan kunnen we weg van mij. Van mij weg, nou, Wat zei ze? wat zei je eigenlijk ook weer? Dat zijn allebei woorden die je niet hoort te gebruiken, toch? Wees eens stil of zo. Hoe is een woord dat je niet mag gebruiken? Grote mot is poppenmot. Ja, ik zal het even simpel uitleggen aan je. Jippe Janneke taal. Ja, maar de rest niet. En ook niet als je vraagt van wat een mooi zegt. Dan ook niet. Ja, dan hoor je bijvoorbeeld zegt die jullie niet zeggen. Wees eens stil, Arduin. Grappig is, zeg maar de 10 keer ook nog steeds grappig. Verschoten, dat was niet door vlinders. Dat waren vast allemaal vrienden. Poeptoogmotten. Poeptoogmotten. Kan je niet verstaan, want Thierry begint in één keer een heel verhaal. Zij die poepte op me. Ik ben niet zo fan van deze auto's. Nee, maar ik ben gewoon niet zo fan van deze auto's. Ze kunnen niet boosten. Nee, ze kunnen niet boosten. Ze boosten niet, er is geen boostknop. Nee, ik ga niet over de weg rijden, want dan duurt het een eeuwigheid voordat ik er ben. Even stoppen met etterbakken alsjeblieft. Stil nou. Zijn wij? Zo, nummertje 2. Er moet er nog 1. Magic. Yeah.
er last van? Nou, dan is het probleem bij jou dus. Oei. Juist leuk dat ik het vind. Daar gaan we weer. Leuk zijn. Oh, dit is fun. De achterkant is een uitzicht. Nee. Wat is dan even sniper op schieten? Dat kunnen. Ik denk dat er ruimte maken wordt. Hele bosje blauw. Dan heel je het bosje opgeleken. En nu in de wekker zitten lopen. Kan je even stil zijn? Kan je even gewoon stil zijn? Zelfs in niet zo goed. Er moeten er alleen nog een paar anderen zijn. Stil nu allemaal. Jongens, echt. Druk staan op de fietsjes. Weet je wat nog leuker zou zijn? Dat Als je stil bent, ja. dood komt schieten. Stuur een mailtje naar Epic. Dit is Hank. Dat was Wat deed je logo daar? het lijkt erop. Het lijkt die Akira motor. Ja, Dan maar er weer heen. Oh. Weg Akira. Nou, Dat was als kort. je in het water blijven zwemmen, dan moeten we naar een nieuwe Shakira boven. Niet Shakira, Akira. Oh, daar is een trap. Lekker omhoog. Kan je stil zijn alsjeblieft? Akira is een... Akira is een manga? Nee, dat is niet een beetje. ja, dat is echt een vuurweker. Kan ik niet pakken. Deze soort Nu graag even. Nee. Ik heb het echt mega koud. Ja, ik denk Dan ga je alleen pas maar aan de slapen. snijdt. Ja, omdat het nuttig is. Omdat Schiet nooit iemand helemaal in één keer voor. Sst. Eigenlijk stil zijn. Nee, toch? Hoe ga jij je omkleden nu? Hij heeft ook geen pyjama's. Jongen. eet je niet. Stil, Arjen. Hou jij eens je Niet bek, stoken. Arjen? Die zou je niet bemoeien, toch? Hij is daar al wel. Ik zag hem lopen niet. Wat steekt hij aan?
Even kijken wanneer we die andere eten. Oma. Even stil nu, Thiago. Kunnen jullie stil zijn? Ga pas je kleren uittrekken anders, ja? Dus gelijk voor de pyjama aan gaan doen. Wanneer je er eentje hebt. Ja? Ik weet nou niet of het eerste bed verschoond moest worden of niet. Nee. Daar was weer nat vanmorgen. Ik ben ook zo'nzelfde ding aan het doen als wat jij aan hebt. Nee. Ik bewaar dat shirt. Waar komt dat shirt vandaan? Die ze aan heeft. Oké. Waar komt die vandaan? Lag die op zolder of lag die in onze kamer? Die hadden we gekregen. Nou, wat gekregen was, moest gewassen worden. Dus hoe kom jij eraan? Oh, op de Dat is niet erg. Nou is het wel, want het rook nogal naar fabrikage. Daarom wilde ik alles wassen. Ja, kijk er net toch niet op. Nu stil, Arwen. Ik hoef geen eindeloos verhaal. Wat? En dan met zo'n zwaard ook. Zo is het best. Lage gouden zo kunnen nog even op. Voor die andere die van de net voor het doen. Die ging naar een bestemming. Nee, hij heeft het wel. Ja, dat moet daar niet, hoor. Wat zei je, Alex? Het is helaas een havoc, maar het is gelukkig oranje. Gouden Mijn mama heeft liever dat ik die AR aan doe. Die is gewoon niet range. Wat is het? Ik heb die zo, dat is zo langzaam. Hij kan dat. DRM vond ik leuk. DRM. Ja, Stop DRM. even met het verkeerd buiten. Als ik zo. DRM. DMR. Sst. Wat? Nee, ik zit al vol met zeubels. Kan ik het ook even Kun je even stil? Ik zie iemand rennen. Nu zie ik hem niet meer, omdat je door het beeld liep. Nagelaten, hè? Alleen
Ja, Boel, wees stil. Zie je deur? Wees nou stil. Het is gewoon een instant kill. Je moet echt op 100 zitten. Echt zo, wanneer je niet goed geschild hebt. Echt zo. Zo, ik zit vol. Dat is echt niet. Ja, ga naar dat ding. Ga op dat ding staan. De auto. Nou, eens proberen. Ja, zo. En dan een pasje. En dan langs je weer het diep. Dat moet je. Het is wel. Ja. Ja. De auto. De natte van de auto. Ja, verschuift, zie je dat? Dan zit ik scheef. Het was weer lekker. Oeh. Gaat met dat ding. Dukkaduk. Nee. Wat de heck? Hoeveel HP? Hoe heeft hij nog zoveel HP? Gaat een overklok. Dit is een andere weg. Nou, we gaan er deze die geen hand goed sprayen. Dat is spannend. Ja. Wel goed gedaan, Noxie. Raar.